Hi, ik ben Jetske van Cavaloor en ik ben vandaag bij de Hippo Store om jou te helpen om te leren hoe je jouw paard helpt te herstellen na de training. We gaan een leuke video opnemen met een aantal van onze producten, dus blijf kijken om er meer over te leren. De ideale manier om jouw paard te helpen bij het herstel na een training is door middel van een slobber. Een slobber zorgt namelijk voor een licht verteerbare maaltijd, maar ook voor het aanvullen van vocht. Daarnaast zijn er verschillende types slobbers die met diverse ingrediënten zorgen voor types herstel. En is het de ideale manier om bijvoorbeeld supplementen toe te voegen aan het rantsoen. En we gaan nu even kijken welke slobber nou voor jouw paard eigenlijk het beste zou kunnen werken. De eerste slobber die je zou kunnen gebruiken is de Measure Mix. De Measure Mix is eigenlijk een hele fijne, licht verteerbare slobber met bijvoorbeeld gepofte granen, lijnzaad en zemelen, die ervoor zorgt dat jouw paard niet alleen extra energie krijgt, maar dus ook wat extra vocht. De Measure Mix bevat nog geen elektrolyten, maar je kan wel losse elektrolyten toevoegen om ervoor te zorgen dat jouw paard die ook goed opneemt na de training. Wil je juist meer vezels toevoegen aan het rantsoen van jouw paard, dan kan je ook kiezen voor de Struckomesh Beat. Dit is namelijk een vezelrijke slobber die naast gepofte granen en zemelen bijvoorbeeld ook bietenpulpvlokken bevat om de darmwerking van jouw paard extra te ondersteunen. En ook deze slobber is heel makkelijk opneembaar en is geschikt om los elektrolyten bijvoorbeeld aan toe te voegen om op die manier jouw paard extra te ondersteunen bij het herstel. De nieuwste slobber die we hebben is de Sportmesh Recup. En dit is een slobber die echt optimaal bijdraagt aan spierherstel. Dat is niet alleen maar door de gepofte granen, maar bijvoorbeeld ook door de elektrolyten en wat vrij uniek is door de eiwitten die erin verwerkt zitten. We hebben hierbij gekozen voor verschillende eiwitbronnen die ervoor zorgen dat er een heel mooi aminozurenprofiel ontstaat die voor een paard super makkelijk opgenomen kan worden en zorgt voor het optimale spierherstel en opbouw. Zo kan je jouw paard dus na een zware training ideaal ondersteunen om goed te herstellen. Zoals je misschien al opgevallen is, werken we heel graag met gepofte granen in het voer. En de reden hiervoor is dat bij het poffen van granen de verteerbaarheid van het zetmeel met 90% toeneemt. Hierdoor wordt het beter opgenomen door het lichaam. Een ander belangrijk onderdeel voor spierherstel zijn eiwitten. De spieren van een paard bestaan namelijk voor een heel groot gedeelte uit eiwitten. En het is belangrijk dat je de juiste aminozuren toevoegt om dit eiwit aan te vullen en te zorgen voor herstel en opbouw. En wat we eigenlijk bedoelen met de juiste aminozuren is dat een eiwit bestaat uit aminozuren. Dus het is eigenlijk één onderdeel wat door meerdere componenten gevormd wordt. En het is belangrijk dat alle componenten samenvallen om te zorgen voor de juiste opname. En daarom hebben wij bijvoorbeeld bij de Sportmesh Recup ook een eiwitbron gekozen die uit meerdere componenten bestaat, namelijk luzerne, aardappel en soja-eiwit. En deze vormen samen een aminozurenprofiel die gelijkwaardig is aan die van een paardenspier. Hierdoor kan het paard het voer optimaal opnemen en gebruiken voor spierherstel en opbouw. Om jouw paard optimaal te ondersteunen na de training is het belangrijk om eiwitten, zoals bijvoorbeeld de Sportmesh Recup, binnen een half uur na de training te voeren. Hiermee geef je de spieren namelijk een trigger of een prikkel om te zorgen voor spierherstel en opbouw. We hadden het net al even over elektrolyten. Maar waarom zijn elektrolyten nou eigenlijk zo belangrijk? Elektrolyten zorgen ervoor dat je alle voedingsstoffen die je paard verliest tijdens het zweten weer kan aanvullen. Tijdens het zweten verliest je paard namelijk niet alleen maar vocht, maar ook verschillende mineralen. Wat ook belangrijk is dat deze mineralen dus niet alleen maar bestaan uit zout en dat zout aanvullen na de training niet voldoende is. Zorg er dus voor dat je niet alleen maar zout toevoegt, maar dat je voor een complete elektrolytenmix kiest. Een complete elektrolytenmix bestaat niet alleen uit natriumchloride, maar bijvoorbeeld ook uit kalium, calcium en magnesium. Kies jij voor een slobber waar nog geen elektrolyten doorheen zitten of wil je het door je standaardvoer heen mengen, dan kan je bijvoorbeeld kiezen voor de Electrolyte Balance of de Electrolyc Balance. Beide bevatten dezelfde onderdelen, maar de een is vloeibaar en de ander is in poedervorm. Het geeft geen verschil, maar het ene paard neemt het een beter op dan het ander. Sommige paarden hebben nou eenmaal een sterkere smaakvoorkeur dan andere. Geef elektrolyten altijd zo snel mogelijk na een training om het spierherstel te herstellen. Het heeft geen zin om je paard preventief elektrolyten te geven, dus bijvoorbeeld 2 keer per dag, omdat een paard geen elektrolyten kan opslaan. Zorg dus echt voor dat je paard direct na het zweten of na de inspanning elektrolyten toegevoegd krijgt.
Na de training wil je het zweet natuurlijk van je paard afspoelen. Wil je je paard nou extra verfrissing geven, dan kan dat door middel van de Coolsense. De Coolsense kan je in een emmer water toevoegen en je paard daarmee afsponsen. De Coolsense bevat onder andere menthol, eucalyptus en tea tree oil. En dit zorgt ervoor dat de spieren van jouw paard beter herstellen. Dus heeft jouw paard vaak stramme spieren na de training, dan zorgt dit nog voor een extra ondersteuning. Daarnaast kun je de Freebie Gel gebruiken, want dit is een fijne verkoelende gel met eucalyptus, tea tree en lavendel, die ervoor zorgt dat de overwerkte spieren, pezen en gewrichten van jouw paard beter herstellen. Wil je jouw paard extra ondersteunen tijdens piekprestaties, dan kun je daarvoor de Lactatec gebruiken. De Lactatec is een fijn product dat uit meerdere componenten bestaat, want we zien dat dat een beter effect en een betere opname heeft. De Lactatec bestaat onder andere uit antioxidanten en essentiële oliën. En dit zorgt ervoor dat spiervermoeidheid voorkomen wordt en de spieren beter herstellen na een zware piekbelasting. De Lactatec is verkrijgbaar in verschillende formaten en varianten. We hebben de poeder in een 2 kilo en een 5 kilo. Daarnaast is er ook nog een klein proefverpakkingje beschikbaar waar 10 zakjes in zitten, zodat je gedurende 5 dagen je paard kan ondersteunen om het dus uit te proberen. Daarnaast hebben we ook de Lactatec spuiten die makkelijk zijn in gebruik op het moment dat je bijvoorbeeld op concours bent. Hopelijk heb je nu meer geleerd over het herstel van de spieren van jouw paard na de training. Wil je hier nou nog meer over weten? Neem dan even contact op met Hippostore of met Kavlor, dan helpen we je graag bij een persoonlijk advies.